Ik reed wel even, schat. Ja, maar die ben wat lief. Dus. Ja, weet ook gewoon die. En dan, ja. Goh, wat helpt ze goed, Jelke. Wat helpt ze mooi, Jelke. Dit gaat zo goed. Oh, die is ook van klaar. Maar zou je een beetje helpen? Waar is een plakje? Oh, wat lijkt er een brul. Goeiemorgen. Een naaie? Vlog. Waar gaan we heen? Beestjes. We gaan naar de beestjes. En we gaan hier een beetje een thuisompieldij. We zullen even de planken in de lak zetten. Maar we hebben echt beloofd aan zaken dat we hier een kriesbeem op hebben. Dan kan die vast even wat acclimatiseren. En dan kunnen we die morgen versieren. Maar we al het wetten denk ik even niet weer in bakjes doen. Want het is heel de verzenzaak, omdat het nou vriest. Dus dan hakken al je losse bakjes erin. Dus die moet er al je uit. Oh, valt het daar? Maar stak een beetje dinkje viel, ja. Gewoon het wedstrijd uitdrinken, dat het die het wel doet. Dat die net beverzen is. Nou, mooi. Wie zullen de beestjes even... Jongens, dit is niet. Lekker. Dikke keutel. Ah joh, stel je er al, joh. Wie zullen even de beestjes doen? Een bakje koffie. En dan onder de slag in de hoes. Lukt het? Ja. Lees me daar, pak het piekje. Ze gaan genaar, denk ik. Ik denk dat ze genaar jong hast. Super vol. Nou, dan gaan we. Lekker eten, jongens. Op, morgen. Die zullen zo wel naar bed, denk ik. Ons red ik wel, jongens. Want wat is het probleemzaken? Wat is er? Hier is haast. Wie ben je skokkend heen rijden? Dus... Je kunt beter achterin rijden. Oh, nou. Of laai het om hem maar dikke kont, dat er daarom net rijden wordt. Oh, valt me niks aan. En dit plankgas was toen nou doest? Nee. Oh. Oeh, ja. Ik reed wel even, schat. Ja, nou, ik reed wel. Nou, en ja, de subplankenleier hield het nog in, die hebben we eruit halen. Want als het nou al goed vriezen gaat natuurlijk, dan willen we daar weer lekker reetrieden kunnen. Nou ja, als dat ding erin leidt, die zwaar natuurlijk van heel groot bak. Dus dat maken we net, hè. En dan ging die ook even helemaal in, want ja, hij stond er heel tijd leuk. Maar ja, hoe god soks, hè? Denk heel tijd van ach. En het weer hield ik nog zo mooi waar. Dus in een van de eerste vlogs van u is, dan kist ik zien dat we echt een halve sterrentocht dienen haar op het wetter in het theater maar de band. Zo mooi. Ik is echt een rondje om. Onder het bredje te rouwen, even in een bredje heen klunen. Nou, zie ik je maar eens even op. Dus een van de eerste vlogs. Echt super leuk om te zien. Dus ik hoop dat we best zo'n mooie strenge winter krijgen. Ik hou echt van de winter. Nou, echt lekker frisse. Ja, ik wil lekker fris om mijn oors. Ik hou ervan. We zullen om een kriesbeem. En ja, zaak zijn nou pot verdikken. Maar we nog echt een hele dag wachten om op te tuigen. Dus we hadden een deal sluiten. We halen hem nou van de morgen op. En dan, nou, vanmiddag het heel door bed leidt, dan doen we hem in de hoes. Volgens uw scheid voelt we een slag aan. Nou, die is hovenier, die zit wel witte. Dus dan kunnen we even van de morgen nog acclimatiseren, de beem. En dan vanmiddag zakenkoeren net nog een dijwachtje. Dan geven we hem op tuigen. Maar er waren ook nog wel jachtjes, zietjes, hè? Die is echt zacht. Ja? Nou, nog even jachtjes op ziekje. En nog wat gouden kriesballen erbij. Nou, dan maar wist je dat we kunnen gaan. Dan heb ik van de winkel laten nog wat bij. Oh, we hadden een wolf. Heel leuk. Nou, om een beem, jongens. Ja. Zullen we nog een tier wezen? Goeie. Nou, die maar, denk ik. Ja, of die. Of die. Ja, dan wordt wat groter. Nee, vast niet. Nee? Te groot? Ja. Ja, je bent me mooi les. Ja, wie bent te laat, maar ja. Dat is helemaal geen keuze. Nee, joh. Nou, je hebt er zin. Maar je had nog genoeg, je had nog genoeg. Die is nog even. De vast die ik nog wel mooi, ja. Die de... Dan zagen we een stukje af. Maar dit is wel mooi, hè? Of je moet er een piek op dan, dan is het een stukje van de bovenkant krijgen. Dat is toch wel heel stuk. Oké. Dan klinkt die direct een grut. Ja, klopt. Ja, doe weer direct een grut. Ja, ah, die moesten we toen van de klimbroeken, hè? Ja. Oh, je weet. Maar dit is een beetje... Ja, die houden eigenlijk in de hoes gewoon. Oh, oké. Als je die bij Reinoud zelf zit dan. Ja, maar die ben wat lief. Dus. Ja, weet ook gewoon die. En dan, ja. Ja. De kist er En ik heb u zien trapsgat, hè? Hij volgt direct, de punt ziet bij trapsgat. Ja, echt hier. Wat vies toezaken? Die achterste. Oh, welke? Die?
Ik vind dit zo'n wel mooi schoon. Die nog, hè? Ja, die is wel heel heet. Die zijn best, die dit hier, die niet Ja, ja. Dit is wat beter verdeeld. Ja. Dit wordt hem. Doe Ja. Goh, wat helpt ze goed, Jelke. Wat helpt mooi, Jelke. Laat hem overnomen. Oh ja. Lekker vochtig. Huppatee. Mooi biemke. Ga je koud? Wat die op? Zo. Hallo. Oh, dan even een dikke snot. Ben ik de capuchon op? Zo? Oh, party dan, party. Die kan draaien zo. Leuk hè? En dan Wat een spul, jongens. je zien. Ja. Dit. Wie houdt het spul van zolder halen? Oh, goeie. Maar misschien hoe volle. En dan maar even een uitzichtje wat er een beetje bij past. Ja, tuurlijk past die erbij. Die maakt sowieso een mooi plakje aan natuurlijk. Werkt je batterijen of op een... op een... Accu volgens mij. Nou, maar hier is nou op. Je doet het niet meer? Nou, ik ben er weer omknoppen zitten. Tja, hier doet het nog. Wat zie je nou? Tjie, ik zei dat Die is mooi. beweegt. Oh. Die misschien wel zijn. Ja, heel voorzichtig. Ik is net met gooien, maar zachtjes daar lezen. Is dat wel? Zachtjes. Goed zo, meid. Zo'n schat. Wat flink. Het helpt te goed. Dat is de klaai op een rechtszaken. Ja, wat wil dat er niet? Denk ik. Heel voorzichtig daar lezen, heel voorzichtig. Oh, net gooien. Voorzichtig. Wat zie je? Oh, dit ben extra naar je. Shit, lees. Dit ben clipjes. Oh, lees me op de tafel. Dat is wel handig. Shit, lijkt me dit hier. Dat moet je een clipje net haar. Oh, dit is al even een mooi spul. Oh shit, dit is het. Ah shit! Oh, glitter. Die past er ook wel mooi bij, denk ik. Zullen we die ook bij doen? Ja, dit is echt leuk. Ja, doe er maar bij. Hier ben net altijd bos. Oh, en een krokodil. Altijd echt zo. De ridder. De kriesman. Mag ik hem helpen? Ja, yo. Yo. Past. Hey, Wie het op een past snoer- echt perfect. Oh! Dit gaat zo goed. Misschien is het wat te zwieën. Ik heb wel een stukje van punt, ja. Wat een beer, Ik jongens. wil eigenlijk even helpen. Mooi Ik beer. ken al de truis in met het zakje. Oh, super. Nou, dat is perfect. Past het mooi, joh. Zal ik even naar het oren Ja, ik weet het. Wat is een droegje? Ja. Wow. Wat een spul, jongens. Dit is het 18. Ja. Kun je haar snacken hoor? Door Sterren een mooi hoekje maken. Hij zal de beem nog een beetje leger, dat hij wat leger valt. Bij de Christman om bij Hij is toch een kriesman. de voeten. En dan zal ik nog even de lichtjes uitzitten. Oh joi. Is pas brekbaar. Ja, denk wel nog, ja. Mag hem daar eens? Zit je maar een mooi plakje op, jongen. Ik vind wel heel prettig reed. Dus je maakt er wel een beetje keuzes, maar het zie je reed. Gaat het een beetje uit? Ja. Want anders valt het oranje maar op. Maar dat gaan we even nu ziekje. Komt goed. Nou jongens, de BM stiert. Nou zetten we de lichtjes erin. Want hoeveel meter hebben we zaken? Zullen we eens even. Wat hier mekkel hè? 30? Ja. Ja? En op rol, dat is wel handig hè? Nou, Kist dan gewoon daarna nog wel. dan beginnen we met de lichtjes. En dan moet eigenlijk de kabel even boven. Die hebben we boven bij toch Jelke? De stroom. Ja, dan moeten we vanaf boven beginnen. Nou, de lichtjes gaan we erin. Nou maar even de baltjes, er waren zaken. Ik ben nu het sorteren van bijvoorbeeld hier zit nog niks op. Oh, en niks ja. op zit, die sorteer ik bielkwa. Dan doen we hem de hekjes in. En weet je wat we dan doen? We doen heel dit van elke kleur in en dan aanvullen we het op met goud. Waar naar goud zitten. Er was een omste beurt een kleurke. Maar dit is echt goud, dus die. Dat is oranje. Dat is oranje. Dit is goud, dat is oranje. Zullen we gewoon beginnen? Als er hier net een hekje on zit, doen we er een hekje on. Dit is ook beginnen voor mij. Of weet ik mijn goud? Nee, dat kan wel. Ik heb maar beginnen. Oké. Ja, zie ik je wel een mooi plakje uit. Even. Ik begin wel helemaal aan de andere kant. Ja, is goed toch? Hé, zaken, dit is de vorige die ik kocht, hè? Die Ja. is mooi. Maar die wil ik er niet in. Nou, Die wil ik eigenlijk als allerlaatste. ach, maar hè? Omdat ik die heel mooi vind. Ja. En die
Wat heb ik nog een plakje, hè? Je shirt naar je. Je zwaait. De televisie is wel graag als er binnenkomst. Ja, En het is een televisie. dat is wel leuk. Mooi zaken. We hebben die kan, man. Ja hoor. Wat die kanjes, hè? Nou, dat is even snel. Je begint al een beetje op te likje. Krokodiltje. Een ijsko. En de trekker wat even is. Oh ja, dat is ook wel mooi. Cupcake. Ja, het begint er wat op te likje, zaken. Weer een gatje. Ja. Oh, zo'n mooi plakje bij de trap. Kist als erbij, dus kist hem nog even zien. Verder erop heen, jij helemaal tot het einde. Zo, dat is- We hadden net over hier ook. Jawel. Mooi hoor. Hoi, we hebben ondertussen Shafir. Oh, dat vond ik een zaak, hè? Ja, en dan laat nog heel veel goud. Net meer. Nu met de laatste green en de laatste gouden nog, hè? En De trekker moest dus laatst dan, hè? wij hebben nog roos. Roos. Ja. Oh, ik ben nog niet bellen zo. Oh, dat is wel leuk. En je lijst nou wat, want er zit je een dingje aan. Dat ga ik dus aan fixen. Dat is één. Heb je met me heel duidelijk maken? Ja, heel de wetwerk. Ik zeg het ook. Ik ken dit ook even zien. Ik denk dat hij het wel heel mooi vindt, hè? Dat is 2. Dat is 3. Wat heb je? Hoe vies is dit? Mooi, hè? Een echte kriesbeen. Krijg je eens beppen, hè? Zie je dan, met meer in daar. Zie, hier is nog wel een plakje. Oh, de trekker. Oh, wat is dit dan? Oh, die is wel van glijden. Maar zou je een beetje helpen? Waar is een plakje? Zie je, is er een plakje op. Waar met die hang je? Zie je er een mooi plakje op? Hier, hè? Derde? En maar daar hing het ook om die bel. Ja, maar die is maar heel iets, toch? Ik heb Derde? andere. Ja. Wat is er even shit? Beetje via naar achter de zaak, als glieden te Maar eraan. je liet het eraan. Ja, helemaal naar de... Ja, juist, jongen. Zo. Wauw. Trekker. Lukt dat? Dat is de sham. Goed zo. Knap je, hè? Ja. Nog weer? Nou, ben je hem tevreden, jongens? Ja, er weer eentje stikken. Jongens, er weer eentje stik van. Maar eentje valt best op dat, toch? Ja. Maar zie hoeveel erin hing je? Men had wel eens meer stikken, hoor. Ik zal nog even... Ik heb wel 50 steken. Ja, je voelt niet heel volle. Ik zal nog even de bril opredden. Even zoertje en de rest oproemen. Oh, wat lijkt er een brul. Nou, en we hebben hier dus de beer met nepcadeautjes. Geen echte helaas, heel de ziet te zien. Hier een mooi Kriesman hoekje. En Zaken die een heel mooi hoekje maken, jongen, hè? Ja, maar ik kan die kriesbanden net. Nou, die had heel de delsen. Ik vind hem wel een goed plakje. Maar trek even aan. Doe hem nog eens aan. Achterkant, toch? Tja, dit wordt er. Sorry. I wish you a Merry Christmas. En hier nog even een mooie goud. Ik zou deze Merry Christmas. Ja, maar dat is niks. I wish you a Merry Christmas. Dat betekent prettige feestdagen, prettige kerstdagen. Oh, en we hadden nog die kanoha's loszaken. Sterren voor de Ruud, hè? Wish you Check dit. Die nog even aan. Tada! Als het aan het juisten wordt, dan zie je het nou maar, jongens. Ja. Ja. Nou jongens, en zat ik van een mooi sign hier van hey, wie zullen dit en wie zullen dat. Onder oren zo'n week nog de planken van de badkamer en van de wc in de lak zetten. Nou, dat is er net meer van kwam. En ik leer ook wel dat we er leggen wat uit haar. We hebben wat oliebaltjes hellen. Dus we krijgen een bakje koffie, oliebaltje. En we doen... Ja, natuurlijk doen we die waren. Ja, dus wij doen een oliebaltje, bakje koffie. En dan een lekker speeltje op mijn zoon. En dan leeuw het wel voor jou. Dat was Stef. Stef stuntpiloot? Ik vind het best. Hey jongens, ik zou zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw tomkom heen en via het net de chill op te downloaden voor op die tablet als telefoon. Op een vlog.